arrested. Zo, en vandaag, als mijn eerste swami gast op mijn stoel met rastaar, de bekende swami-zanger van Swami Hotki, een kleine lieve swami-pirana, Swami Luc de Vos. Dag Luc, zet u maar op mijn stoel. Goedemiddag rastaar. Mag ik misschien op uw schoot zitten? Lekker warm. Zeg Swami Luc, waarom ben jij in feite beginnen met liedjes te zingen? Ja, Rastar, voornamelijk om de lekkere wijven binnen te doen natuurlijk. Oeh, en waarom wou jij dan die lekkere Swami wijven binnen doen? Waarom? Ik word nogal sterk bewogen door het seksuele, eigenlijk. Oeh, en waarom wordt u bewogen door het seksuele? Ja, het geestelijke, het intellectuele, dat zegt mij eigenlijk niet zoveel. En waarom zegt het geestelijke, het intellectuele, waarom zegt u dat niet veel? Ja, omdat ik ongelooflijk dom ben, natuurlijk. En waarom bent u ongelooflijk dom? Ja, Rastar, ik kon vroeger nooit niet mee op school, moet er eerlijk in zijn. En waarom, als u dan eerlijk bent, waarom kon u nooit mee op school vroeger? Ja, ik begreep de leraar niet, hè. Waarom begreep u de leraar niet? Onze leraar die gaf altijd in morsecode les. Waarom gaf hij dan in morsecode les? Ja, dat is een lang verhaal, maar het komt er hem op neer omdat hij vroeger in het verzet zat, in de oorlog. Waarom zat uw familieleraar vroeger in het verzet? Het verhaal daarover is dus dat hij in het verzet zat, omdat hij vroeger graag nazi's doodschoot en folterde. Dat was zijn hobby eigenlijk. Oei, waarom was dat dan zijn hobby, zo nazi's doodschieten en folteren? Dat is vreemd. Ja, het schijnt dus dat hij nogal in sterke mate seksueel opgewonden werd door dus nazi's dood te schieten en te folteren. Oh ja, wacht, momentje, alles op een rijtje. Dus, Swami Luc de Vos, u bent beginnen met liedjes te zingen, omdat uw leraar vroeger seksueel opgewonden werd door het doodschieten en folteren van nazi's. Dank u wel, Swami Luc de Vos. Zeer mooi interview. Dat bedoel ik niet, Rastor. Kijk, het is het Nee, dank u. Ik ben beginnen liedjes te zingen. Nee, dank u wel. Kom aan, zeg al met al uw kapsones, al die rocksterren. Het is goed. Bedankt, ik heb mijn interview. Dag, Swami Luc. Maar kijk, je liedjes zingen? La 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 la. Kanzonissima. La la la.